Goedemorgen iedereen. Alvorens ik verder ga, wil ik dan jullie allemaal een zalig uiteinde toewensen. En een voorspoedig nieuwjaar met minder problemen. Hopelijk geeft God ons allemaal de kracht om het nieuwjaar in te gaan. Met heel veel wijsheid, voorzichtigheid en het meeste respect voor elkaar. Ik heb weer voorgenomen om vandaag deze video te maken, dit bericht te sturen. Want ik wil het niet meenemen naar ons nieuwjaar. Wij zijn allemaal van mening ons nieuwjaar fris en gezond en met minder zorgen in te gaan. Dus vandaar dat waarover ik het vandaag wil hebben, niet wil meenemen naar het nieuwjaar 2026. Gisteravond heb ik gewoon het gevoel gehad om naar een video live te luisteren, mensen. En ik zal geen Nederlands spreken, laat me het zo zeggen, want desmaf me moest verstaan, mi ma epa mai bij, mi oma en mi opa moest verstaan, mi samotaki. Het gaat namelijk om de heer Marcel Oosburg. Meneer Marcel, in ons mening, na mide Carmonique Simon, en dat in een lagi voor omen maningre, terwijl doen sani arrogantie ego, ja, dat u hebi zodanig unema charisma ning, una respect ik srefi, me kari ne wel ja, want het zal mij niet beter maken en ook niet kapot maken if me kari ning. Maar aan niveau of you in elkaar mine, dat waarom kom je over mij praten? Meneer Marcel, je maakt een biggie fout in je Libi, kan dat de laatste was hij meki in een jari disi. Je gaat dansen op een verkeerde pokoe. U heeft een slordige fout gemaakt. A pokoe zei kon dansen op een ja, en no you bem kon dansen op een meneer Marcel Oosburg. En me want tegen you today, taki dis moest de laatste lezen, te motak wan sani, sa yo contact ini of confronteer sma nanga samitaki. Ik ben niet in strijd. Mine strijd nanga mi blaka brada, nanga mi blaka sa. En te takwan sani toch meneer Marcel Oosburg. Me de tranga tap asan samitaki. Asani ewegi mi fos amek mi taking. Ano mi ewegi asan fos mi taking. Asan sa me taki ewegi mi luku if mi omantaka sani dan me taking. En me ma onderbouwing. Ik ben humanitair bezig. En het gaat niet dus naar een Japanese vrouw die mi sabi. Dus naar een Hindustani vrouw die mi sabi. Mi bot taking. Isabi zeide omdat rechtvaardigheid, recht moet zegevieren. Meneer Marcel Oosburg. Ik zou me schamen voor kotak over grondtori, over samitak voor a grondtori vrouw Carmen. Vrouw Carmen tidena de janga omgeno dape. Uluku amandi so tak heeft jullie ook gekend. Na nawam chinso sorrow. Toch? Tanga president schreef, wist de nog gebruik me voor je densma voor tamasaranga de papira. Maar mi saptaki de urokotap atori dati. Wie ben jij om dat te komen bespreken? En dat ding gaat niet om Richelieu en meneer Reboot die een aantal maanden geleden overleden is. Atori mevrouw Carmen heeft niks te maken met Richelieu, meneer Marcel Oosburg. Zoekie informatie boendij kotaki nog kom blabber omdat hij op aandacht van nodig. Toch? Ik doe geen populistische dingen. Ik probeer rechtvaardige dingen te doen. Sawan libisma, humanitair midden bezig. Mino defu zelfverheerlijking. Ja, ik ben geweldig. Daarom meneer pleit begin mina een eenvoudig vrouw. Toch? Ik zoek me mofo, meneer Marcel. Vrouw Carmen, inosab nothing. Inosaben begin, inosaben ba. Vrouw Carmen, attenza vrouw Carmen kontana tamansari ja.
dat een mens maar de regels en de wetten zou maken no verdedig usrefi no bede. Na teven wan pisgrond de begotang. Ga jullie vragen hoe oud Manuela is? Die afro kontanja zo. Zo lang is die vrouw op dat perceel. Dat je go tegen me de stataka no ben bouw of van dat papira tapajari. Ze heeft het gehoord. Ze heeft het gehoord. Taka no ben bouwen oso. Abem aba papira fosa bouwen oso. Lek de somen jari des ma die furu. Toch? Meneer Marshall Oosburg no dan stap mi poku moro ere. No dan stap mi poku moro. Me play mi poku gi smalek misrefi. Dat we pina dansen. Meneer play mi poku gi hoogmoed. Arrogantie. Nanga zelfverheerlijking. No ko dansen mi poku moro. You nanga you sa. Mevrouw Kram of Kramp. U bekijken. Maar mening. Je noemt de nooit moro te me kontaksani over mi poti. Srana sisa of brada. Dat ding heeft niks te maken met wat van Richelieu. Ook al tak dat de zoma saben tak in een Boston also tapuan jari sa of you. Ik zou me schamen. Naar de regering je wan verdedig zo. De mensen weten niet dat naar je eigen belang je vete verdedig. Zo aan de regering je verdedig. Want mevrouw Simons no. Mina wa NDP'er. Nee, mi tak zo wan sani. Tanga lembo schrijf begrijp. Tak he asan this must solve. A problem this must solve. No offense. De true politici. De schijnlijk wan hint. U bent geen politicus. Tanga mevrouw Diana pokilek misas schrijf die godape. Tanga ahendustani brada voor mi manorat di godape. Mi de 1000% tak de no fear no wan fasi. Die de yara tori ja kane desre voor bigi make werking ving. O bigi hara a press yes it ak press ko set asani voor an tusma. Nee na you met je westerse verstand, maar we hebben dezelfde huidskleur. Nee, je komt pikken op mijn video. U moet die slordige fout nooit maken met Monique Simon. Meneer Striere. Alles wat ik doe, probeer ik oprecht te doen. En een echte politicus of politica zal me begrepen hebben. Tanga limbos refi begreep pemiwan gwan pemik moto. Mevrouw Diana Pokinanga Manorat Digodape. Heel veel respect voor jullie hoor. Want ik heb haar bedankt. Ik heb haar geprezen dat ze dezelfde dag daar naartoe is gegaan. Zij en minister Manorat. Mitte was maar doen boe en van ogri die bij do bigi. Die doen boe. Geef de keizer wat de keizer toekomt. Maar u hebt geen houvast meneer Oosburg. En no missie sumayu. U hebt geen houvast. Van mij bij respect je bij taxani van vorige regering. Isabi tak de dusani dis dat. Je bij je po natuurlijk janga informatie. Maar het ging om uzelf hoor. Na eigen belang. Oma Torija de wan kon verdedigen mevrouw Simon. Mevrouw Simon heeft een hint gehad van mij. Heel veel van die anderen hebben een hint gehad van mij. U hebt het alleen naar de man lek Juja, naar de verkeerde man die bij de boter zegt de verkeerde advies. Een echte politicus of politica zal dit boodschap wel begrepen hebben. Na jongen no begrijping. Na jongen kon iets olie in een fire. Maar voor zover ik weet, heel veel mensen weten nu al wie u bent. Probeer uw belangen te behartigen en te beschermen. Matamara, te me play mi poku. Mi poti man poku. No kon dansi moro. Inap futu fu dansi mi poku. Go dansi duf de malek you. Go hori bi sa hangay blaka stadi je feti. En dan ga zo'n geval. Ik kan nooit en te nimmer politiek misbruik maken van dit geval. Na sami sakon fetanga mi aneti. Samange beta today. Afesi 1 week geleden nya kwami kontrobi mi mi contacten nee you o contact na politiek met bedrijf. U moet u schamen, u moet u gaan scheren. We gaan een nieuwjaar in. Zorg is refi me ki gerswama. No wakai lombaka politiek moro wan luku fa afrowe gweja. Ano fene jari papira, a jare libja. Tapo a hertra jare ego beri. Je fete te eigen belang. Ik bedank jullie allemaal die hier naar zullen luisteren. Maar hoe begin meneer Oosburg gimi. Mi beng ab respect ging. Maar tide afadon lagi. Afadon bula geraldesma die teksma. Jullie zullen wel een goede reden hebben. Ze de we teksma. Voor arki
bericht voor me. Ik hoop dat jullie er werk van maken en u nog go qua offense, u go qua hint, le qua verbetering in Uroko of Tamara, wansanfu kawakabo. Dat was mijn bedoeling. Mino bedef kon na die politieke partij na trap. Dat was mijn bedoeling niet. Ik heb gezegd wat op mijn hart stond. En Sami sapus me aan netidatief taki neem contacti. Grand tangifu.